Dit is weer een welkom in de Dullard. En er is een pittig maandje achter de rug. Er was veel te doen. Dullard bruist. Maar ook voor komende maand staat er van alles Zeker, op het programma. ja, klopt. Ja, doe maar eens een aftrap. Nou ja, we hebben voor de eerste keer, dus eigenlijk een primeur in de Dullard, een Fado dinnerconcert. Fado is Portugese muziek, dat weten de meeste mensen wel, denk ik. En dat is gelijktijdig met een diner. Dus tijdens je diner kun je genieten van de Fado. Lisboa cheira os cafés do Rocio e o Fado cheira sempre a solidão. Cheira a castanha assada se está frio, cheira a fruta madura quando é verão. Os seus lábios têm cheiro de sorriso. Maar dat zijn echt professionele zangers. Ja, klopt. En die gaan tussen de gangen door, maken die muziek. Dus dat is heel bijzonder. Dat gaat ook in onze theaterzaal gebeuren. Dus het is wel ik denk een hele speciale belevenis. Zo, en ik hoorde dat er best wel al wat kaartjes verkocht zijn. Ja, er zijn al heel veel kaarten verkocht en we gaan hem bijna stopzetten. Want ja, wij kunnen ook niet meer natuurlijk dan dat we plek hebben. En mensen moeten natuurlijk kunnen zitten en de muzikanten moeten tussen de mensen door kunnen lopen. Dus er zijn nog wel een paar kaartjes, maar niet meer zoveel. Oké, want Fado is echt wel heel bijzonder, heel emotioneel ook, hè? Ja. Er wordt niet alleen maar lachen, gieren, brullen, maar ook meegesleept worden in de emotie en in de muziek. Ja, mooi. Weer een topper voor de Dullard. Ja, we gaan het zien. Nog iets voor de kindjes? Voor de kindjes hebben we natuurlijk weer een kindervoorstelling gepland. Deze keer over de kleine mol die wil weten wie er op zijn kop gepoept heeft. Die kennen we. Ja, daar is ook een boekje van. Dus daar zullen veel mensen de voorstelling wel van kennen, denk ik. En plats! Plaf, plaf! En dat is voor hele kleine kinderen? Ja, dat is wel voor kleintjes, zo van 2 plus ongeveer. Natuurlijk zijn de kinderen van 4, 6, 7, 8 die het misschien ook wel heel grappig vinden. Want het is uiteindelijk een hele lollige voorstelling. En dat zijn, hoe moet ik me dat voorstellen? Dat is in de theaterzaal met een paar mensen die op podiums daarover vertellen? Of? Ja, die gaan dat uitbeelden. Hè? Dus aan de hand van een levensgroot boek wordt dat uitgebeeld. Dus ik denk dat het heel grappig wordt. De mol die op iemands kop gepoept heeft. En over heel veel poep gaat het. Dat is toch mooi dat we in deze wereld ook nog zulke lekkere, simpele onderwerpen hebben. Klopt. Helemaal leuk. Maar de specials, ook AC/DC zag ik voorbij komen. AC/DC, ja, de tribute band die bekend is van de Tribute of the Bands van de tv. Die komen deze maand in de Dullard de dak eraf blazen. I was shaking at your knees. Could I come again, please? You been conditioned. Conditioned. You can say she's got a love. Girls about to rock. Girls about to rock. Ik wou zeggen, dat is wel een topper van die maand. Ja, heel benieuwd. Zijn er nog kaarten?
Enkele, maar niet veel meer. Oké. Nee, die ging als een trein. Daar wouden Dus- heel veel mensen naartoe. Degenen die dit zien, die moeten zorgen dat ze snel zijn. Ja, die moeten snel ACDC is natuurlijk wel iets... Ja, het is wat ook enorm. wel bijzonder, want we doen zit en staan. Want dan vragen veel mensen Oh, aan ja. ons van, kunnen we toch ook zitten? Ja, je kan ook zitten. Maar vooraan is het natuurlijk staan. Ja, En, ja. Ja, want dan zit de sfeer er net iets Juist, pittiger in. juist, Hè? ja, klopt. helemaal. Ja. Maar met iedereen wordt er rekening gehouden. Dus, Inderdaad, voor ieder wel wilt. ja, hè? helemaal goed. Ja. Wat staat er nog op de planning? Nou ja, in april hebben we nog ook weer iets heel anders, maar hebben we een cabaretvoorstelling van niemand minder dan Nabil. Dus Nabil is ook wel bekend inmiddels van de tv, doet op dit moment aan verschillende tv-programma's mee. Maar is natuurlijk ook gewoon bekend voor zijn cabaretshows. Dus die, Ja. Maar ik zag ook een klassenfoto van groep 7. En in groep 7 had ik juffrouw Anja. En juffrouw Anja was echt het tegenovergestelde van meneer Ad. Want volgens juffrouw Anja kan je alles worden wat je wil. Alles. Ze was heel positief. Alleen, ik nam niks van haar aan. Waarom? Ik nam me niet serieus. Het was namelijk een hele zweverige vrouw. Ze had bijvoorbeeld nooit schoenen aan. Omdat ze één wilde zijn met de aarde. Oorspronkelijk kwam ze uit Limburg. Ze had 7 katten. Ze had dreadlocks. Qua kledingstijl zag ze eruit alsof ze koppel had gemaakt door de Wereldwinkel. Weet je wel, zo'n vrouw. Ken je dat? Toch? Zo'n vrouw die je dan op zo'n wereldfestival ziet meetrommelen met Afrikanen. Ken je die? Toch? Met dreadlocks zo hippie en die dan mee gaat dansen op zo'n zelfbedachte nummer van... Yakara yo yakalelo, yakara yo yakalelo. En dan zie je die Afrikanen echt zo kijken van... Ja, wauw, die gaan we doodmaken. Weet je wel? Zo'n vrouw. Oh. Die is wel heel grappig, hè? Ja. Dat is echt wel lachen. Ja, inderdaad. Ja. Het is gewoon een leuk avondje. Ja. Ja. Dat hoort ook in het programma natuurlijk, hoort om erbij, ja. iets luchtigs erbij te doen. Ja. Nabil in Nabil, de Delwaard. ja. Wat hebben we nog? Dat is dan ook in april, ietsje verder in april, hebben we nog een lezing van Hannah Bervoets. Dus mensen die veel boeken lezen, die zullen haar wel kennen, denk ik. Een bekende schrijfster. Ze komt de laatste tijd ook vaak op tv, zit vaak in talkshows ook, waar ze haar mening geeft. Ik denk dat het een hele interessante avond zal worden. Ja. Elk verhaal is manipulatie. Elk verhaal is selectie. Als ik een boek schrijf, ben ik ook aan het manipuleren. Wij zijn nu ook aan het manipuleren, want het licht staat op een bepaalde manier op ons dat we misschien Ik heb heel veel make-up knapper lijken. Ja, dus ik heb wel eens berekend, ik heb 250 uur Expeditie Robinson gezien, kwam ik laatst achter. Oké. Ik denk dat wanneer je verliefd bent, of net verlaten, zoals deze jongen, koppel je eigenlijk je gemoed met een soort grote slang aan het gemoed van een ander. Van degene waar je verliefd op bent of degene die je heeft verlaten. Als die ander twijfelt over jou of in het algemeen, ga jij twijfelen. Is die ander boos, word jij verdrietig of angstig. Is die ander aardig tegen je, Leef je op. leef je op. Eigenlijk heel onveilig. Je bent groot. Ik ga er nog eens induiken, want voor mij kwam het onbekend voor. maar oké, ja. het is zeker een puntje Is om de naar moeite te waard. kijken. Ja, want die denk het komt wel. gewoon naar Huls Ja, bij ons inderdaad. in de Delwaard. Ja. Helemaal Ja, leuk. dat is mooi, hè? Nou, ik Ja. vind dat we al heel wat opgenoemd hebben weer. Heb je nog een aanvulling? Nee, voorlopig is dit het. Natuurlijk komt in april komen de jongmans, die komen ook nog langs. Dat weet iedereen denk ik wel, dat standaard is Dat ieder wordt jaar. altijd duidelijk bekend. Ja, dus dat is ook ja. iets groots wat er weer aan zit te Ja. komen. Ja. Ik ben altijd ongelooflijk onder de indruk van het boekje, wat of je iedere periode weer maakt. En dat is een duidelijk overzicht Ja. waarop mensen op in Ja, kunnen waar schrijven. alles op staat. En bij jou kunnen mensen natuurlijk ook altijd terecht Altijd. om Ja hoor, geen informatie te probleem. vragen. Ja. Nou, ik hoop dat mensen weer heel erg gaan genieten. En wij zijn er volgende maand weer. Dankjewel.